Het was 1825. Schubert was 28 jaar oud toen hij zich liet inspireren door het gedicht The Lady of the Lake van Sir Walter Scott. In het verhaal verschuilt Ellen Douglas zich samen met haar vader diep in een grot, verborgen voor de wraak van de koning. De duisternis om hen heen is zwaar, stil, bijna ademloos. In haar wanhoop heft Ellen haar stem op. Ze bidt, ze roept om bescherming, om een sprankje hoop en smeekt Maria om haar bij te staan. Omdat Schuberts lied zowel opent als eindigt met de woorden Ave Maria, kreeg het al snel een nieuwe betekenis. Het vond zijn weg naar kerken, kapellen, concertzalen en uiteindelijk de hele wereld. Sindsdien is het ontelbare keren uitgevoerd in talloze stijlen en door de grootste artiesten die we kennen. En nu, in de vorm van een Latijns gedicht, klinkt het hier opnieuw. Geniet van Ave Maria.